Nu praten we over iets dat 70 jaar geleden heeft plaatsgevonden en toch eigenlijk groter was dan deze slag die hier net geleverd is. De slag in de Javazee in februari, waarin meneer Doorman, uw vader, een belangrijke rol speelde. Want hij was commandant op het water van een internationale troepenmacht. Ja, Striking Force. Juist, Karel Doorman. Ja. En hij is de man die... zullen we eerst even naar hem kijken? Want er is een soort verslagje gemaakt, achteraf. Want de cameraploegen waren er toen nog niet echt bij. Maar achteraf wel met historisch beeld, wat ons toch een beetje een idee geeft wat er is gebeurd. Admiraal Doorman opende de strijd en de slag op de Javazee, die toen werd geleverd, was een drama van onverschrokken verzet tegen een reusachtige overmacht. (5:20 seinde Doorman per ultrakorte golf aan al zijn schepen. All ships, follow me. Doorman deed niet anders dan zoeken naar mogelijkheden om aan te vallen. Het zat hem tegen. Liever dan Java aan zijn lot over te laten, offerde Doorman zijn vloot en ook zijn eigen leven op. Met de Java en de Ruiter vonden 850 mannen van de Koninklijke Marine een zeemansgraf in de Javazee. Van Vleuten, je hebt dit opgenomen in je theaterprogramma. Daar werd iets groots verricht. Daarin beschrijf je de geschiedenis van jouw familie daar in Nederlands-Indië. Waarom heeft jou dat zo gefascineerd dat je daar een heel theaterprogramma van maar liefst 2 uur over gemaakt hebt? Het is gewoon op mijn pad gekomen. Ik heb 12 jaar lang met Erik van Muiswinkel cabaret gemaakt. En op de dag dat wij daar besloten mee te stoppen, belde mijn vader mij op. Toeval. En die droeg het Indisch archief van mijn familie over aan mij. Dat wilde hij bij zijn leven doen. 3 generaties hebben daar gezeten. Mijn bedovergrootvader, overgrootvader en mijn opa en zijn broer. En ik kreeg de memoires van mijn oom Jan, mijn oud-oom, broer van mijn opa. En die beschrijft het hele verhaal. Die is ooggetuige geweest. Planten op Sumatra en Java, daar getrouwd, oorlog meegemaakt, internering, politionele acties, soevereiniteitsoverdracht, het hele verhaal. En ik las het alleen maar vanwege de openingszin van die memoires. En die luidde als volgt: het is niet omdat ik mijzelf zo belangrijk vind dat ik dit heb geschreven, maar ik vind dat ik in een belangrijke tijd heb geleefd. De grote veranderingen die zich in de wereld voltrokken tijdens mijn leven zijn als een waterval over ons heen gekomen. En dat las voor mij als een openingszin van een film, een roman, wat dan ook, maar ik ben theatermaker. En omdat ik toch net gestopt was met Erik van Muiswinkel, was er onbewust ruimte in mijn hoofd. Wist jij en ik ga het gewoon doen. Wist jij dat de zoon van Karel Doorman nog leefde? Nee, want laat ik het heel kort samenvatten. Ik toer nu 1,5 jaar met een programma wat gaat over de val van Nederlandse-Indië, het einde van het koloniale tijdperk. En ik word voortdurend na de voorstelling, ik heb honderden e-mails, inmiddels 2 stukken pakken, maar ik ontmoet ook veel mensen. En het wonderlijke was, ik speelde ergens en toen stond er in de coulissen na mij trad op de zeer begaafde gitarist Erik Vazel Morel. En die zei: dit programma van jou, dat moeten mijn schoonouders horen. En ik zei: wie zijn jouw schoonouders? Nou, hij zegt: ik ben getrouwd met Louise Doorman en mijn schoonvader is dus Theo Doorman, hier recht over mij. En dus die zijn komen kijken. En van het een kwam het ander. En toen kreeg ik het hele verhaal het horen wat Theo ik mag inmiddels mogelijk tutoyeren. wat Theo als kleine, niet alleen wat zijn vader heeft meegemaakt, nog eens tot in detail, maar wat hij als 6-jarige jongen heeft meegemaakt. Toen hij hoorde dat zijn vader het leven had gelaten in de Javazee, wat hem verder is overkomen. Zullen we daar ook naar luisteren, naar dat verhaal? Want u was 6 jaar in 1942, woonde in Surabaya. Ja. Uw vader was op zee. Ja, die was veel weg. En mijn moeder en ik die zaten in de bergen in een vakantiehuisje. En telefoons waren afgesloten in die tijd. En wij hadden mijn vader nog gezien, laten we zeggen, tegen eind februari. Een paar dagen was hij binnen, maar natuurlijk heel veel bezig met het besprekingen voeren met commandanten en het regelen van begrafenissen van omgekomen militairen enzovoort. En op een gegeven moment nam hij afscheid van ons, 's ochtends vroeg in de oprit van de garage. En wij werden weer naar de bergen gestuurd samen met mevrouw Van Tuyl van Seroskerken, de vrouw van de adjudant van mijn vader. En we zaten daar zonder telefoons. En op een gegeven moment op 28 februari, in feite een dag na het zinken van de Ruiter, hoorden we via van marineburen om ons heen dat er iets ergs gebeurd was. En
We zijn onmiddellijk naar Surabaya gereden. Dat was ongeveer 1,5 uur rijden. En daar kwamen we 's avonds aan en bij kennissen geslapen. En de volgende ochtend is mijn moeder naar de commandant marine daar gegaan. En die zei, jullie moeten weg, want er is een kaart gevonden bij het Japanse consulaat. En daar staat jullie huis omcirkeld. Dus daar moesten we niet meer naartoe. En toen... en jullie kunnen evacueren naar Australië. Maar was u toen al bekend, en of uw moeder, dat uw vader of haar man ook was omgekomen bij deze zes? Er was bekend dat de Ruiter en de Java waren gezonken. Ja, Juist, ja. Dat was bekend. Ja. Nu is er door overlevering gezegd dat uw vader eigenlijk al wel wist dat hem dit lot te wachten stond. Denkt u dat dat klopt? Ja, dat klopt helemaal. Want hij heeft het ook aan zijn schoonouders geschreven. Dat waren mijn grootouders die in Alexandrië in Egypte woonden in de oorlog. Wat schreef hij? Hij schreef dat hij waarschijnlijk niet meer op deze aardbodem hun terug zou zien, maar in het hiernamaals ruwweg. En dus dat was een soort afscheid. Ja, Hij wist dat het een kansloze missie was tegen Hij wist overmaat dat het een en kansloze missie de grote was. kracht van de Japanners. Ja. En Lou de Jong zou hebben opgeschreven dat uw vaders hebben gezegd... wij zouden voer voor de vissen worden. Nou, dat weet ik niet of dat zo gezegd is. Het was een beetje een sarcastische man, dus het kan zijn, het is mogelijk dat hij zoiets... U was 6 jaar oud toen? Ja. En u ging vluchten naar Australië, Australië? ja. En hoe moest dat dan gebeuren? Dat kon gebeuren met vliegtuigen, met vliegboten. Zoals ik er hier een voor me heb staan, de Catalina. Waarvan er overigens nog 1 rondvliegt hier in Nederland, van Lelystad uit. Een watervliegtuig is dit, hè? Een Of een vliegtuig dat vliegboot. kan landen op het water. Een vliegboot. En die landt op het water. Tegenwoordig zijn het ook amfibieën. Dus met wieltjes. Kunnen ze ook op het land En u zat landen. erin? En wij zaten erin. En met een heleboel andere evacuees. En zijn met 4 van deze vliegboten naar Australië gevlogen. En kwamen daar 's ochtends vroeg op de 3e maart kwamen we aan. In een baai bij Broome, noordwestkust van Australië. En ging het ten anker. En Broome heeft een groot verval van 10 meter ongeveer, een enorme stroom. Dus die vliegboten lagen daar. En het was natuurlijk snikheet. Dus iedereen die erin zat en dat kon, die ging hier bovenop die parasolvleugel in de ochtendzon zitten. En in het toestel was het dus heel warm. En ik zelf ben gaan spelen met speelgoed die mijn moeder had meegenomen. En toen ineens, toen was er geknetter en geknal en gebrul van vliegtuigmotoren. En toen werden we dus aangevallen door Zero's. Dat zijn Japanse jachtvliegtuigen. En er lagen behalve onze 4 Catalina's lagen er nog 5 Nederlandse Dorniers, 3-motorige Dorniers. En nog vele andere vliegboten van Australië en van Engeland en ook Amerika. En hoe heeft u het overleefd? Wij zijn dus in brand geschoten. De benzinetanks en de motoren zitten hier. Dus dat was het eerste wat in brand raakte. Wij zaten in het toestel. En er waren mensen die waren gewond in het toestel. En op een gegeven moment heeft mijn moeder me bij mijn lurven gepakt. En toen naar voren, naar de cockpit gesleept. We zijn nog langs een mevrouw gegaan die gewond was en zei: ga door, ga door. En toen zijn we er bij de vliegerstoel zijn we eruit gesprongen in het water. En ik ben zelf toen onder de brandende vleugel gezogen door de stroom. 6 jaar oud allemaal? 6 jaar oud. Mm-hmm. En omdat het boven me heel heet was, zat ik te duiken en tegen de stroom in te zwemmen. Want al die benzine droop hier natuurlijk aan het eind als een soort gordijn naar beneden. En toen ben ik gaan zwemmen. En ik was alleen, want mijn moeder was ik kwijtgeraakt. En toen zag ik een ander hoofd van een jongetje, een 12-jarig jongetje achteraf. En dat was Rob Lacomblé. En dat was de zoon van de commandant van de Ruiter, die zijn vader dus
Evenals mijn vader Juist. 4 dagen daarvoor Was verloren had. was u niet geraakt intussen door al die kogels die van die zero's kwamen? Toen denk ik niet. Want dat bleek pas later toen we opgepikt werden door een sloepje na een uur. Toen haalde mijn moeder mijn zakdoek uit mijn zak en veegde een of andere snee die ik hier had af. Maar die zakdoek zat onder het bloed en toen bleek dat ik een schampschot gehad had. Ja, we vragen dat natuurlijk omdat we zien dat u een pantalon... heb mijn broekje wat ik toen had. En dan ziet u hier 2 gaatjes. En dat is een schampschot die er doorheen gegaan is. En ik had inderdaad in het water een hele scherpe steek gevoeld. Maar verder dus niet. Heeft u nog herinneringen aan uw vader? Ja. Ja, Want u heeft eerder een foto daar gehad. bent u samen op. Maar... Dat ik daar met een gebroken arm sta. Dat is ongeveer in september 41 geweest. En hoe kijkt u nu tegen die gebeurtenissen van toen aan? Zegt u het is eigenlijk stom dat ze aan die hele operatie zijn begonnen... want ze wisten dat ze het van de Japanners zouden verliezen? Ja, het is heel moeilijk om dat te zeggen. Omdat Indië was een gigantisch gebied. Als je Indië over de kaart van Europa legt... dan is het van Ierland tot de Oeral. En dat gebied moesten we verdedigen. Mm-hmm. We waren neutraal. Dus zou je zeggen, tegen zo'n overmacht, zo'n gebied verdedigen, lukt toch niet? Dat zou je zeggen. En er zijn ook... Wat moet je dan? Je moet toch iets doen? Ja. Nou ja, dat weet je niet. Nou ja. Wat was het alternatief? Nou ja, je moet rekenen, er was een grote civiele bevolking, Europeanen, die je daar achter moest laten. 300.000 denk ik? Wat zat daar? Nou, ik denk 150.000 ongeveer. Ja? Ja, ik zou denken van wel. Maar in ieder geval, dat is ongeveer wat er in de kampen gekomen. Halbe Zijlstra, je hebt dit onderwerp ook bestudeerd, geloof ik, vroeger. Ja, dat klopt. Ja. En naar jou de politieke vraag dan voorgelegd. Was het verstandig om deze verdediging op deze wijze aan te gaan? Nou ja, kijk, je had niet echt een keuze. Want je kon niet je eigen burgers laten zitten en niks doen. Maar bijvoorbeeld de Amerikanen en de Engelsen hebben destijds bewust gekozen om hun strijdkrachten terug te trekken. Dat was ook een grote frustratie van de Nederlanders. Ja. Want wij waren een groot deel van onze strijdkracht al kwijtgeraakt bij de verdediging van Singapore. Ja. Dus vandaag 70 jaar geleden? 70 jaar geleden vandaag. Ja. Maar de Engelsen en de Amerikanen gingen er vandoor. Die hebben pas in de Koraalzee de eerste keer echt de Japanners aangevallen. Maar ja, daar stonden we dus alleen. En ja, dat was niet te winnen. Dus? Nou ja, dus rationeel gezien, strategisch gezien op de lange termijn... had je eigenlijk moeten maken dat je wegkwam met je strijdkrachten. Want die kon je later nog heel hard nodig hebben. Maar ja, je kunt ook niet 150.000 tot 200.000 burgers van je eigen land... dan maar lekker laten zitten. Ja. Meneer Doorman, u heeft dit allemaal als hele jongen meegemaakt. Heeft dit uw leven eigenlijk getekend, beïnvloed, veranderd? Dat weet je natuurlijk nooit. Nee, dat je weet niet wat een gebeurtenis vroeger. Maar het zit altijd in je hoofd. Zeker. Ja. 27 februari is de bijeenkomst, een herdenkingsbijeenkomst. De koningin is daarvoor ook uitgenodigd. Ja. En u bent een van de sprekers. Ja. Wat gaat u zeggen? Gedeeltelijk dit verhaal. Dat is wat ik persoonlijk heb meegemaakt. Ik heb de slag natuurlijk niet meegemaakt. Nee. Maar daarvoor en daarna wel dingen. Dus daar heb ik een toespraak over. Nog even één verhaal, want dat raakten we net even kwijt. U lag in het water en u bent er op een gegeven moment weer uitgekomen. Waar was uw moeder? Ja, die is een minuut of 10 nadat wij de sloep ingehesen waren... kwam ineens mijn moeder boven water. Juist. En toen zijn we vervolgens met vliegtuigen en schepen en treinen... eerst een paar maanden in Australië. Ben ik nog naar school geweest in Melbourne. En toen met de ruis naar Amerika toe. New York. En daar zijn we terechtgekomen in New York. En in New York is mijn moeder hertrouwd met een Engelandvaarder... die in 1941 doorgestuurd werd naar Indië, een scheepsbouwer. En die dus mocht evacueren om niet voor een tweede keer in bezet gebied te raken. Diederik, jouw voorstelling is op DVD uitgekomen. Althans, die komt zaterdag op DVD uit. Ja. Die trekt altijd maar weer volle zalen. Ik geloof dat je er ook nog een tijdje mee doorgaat of weer mee terugkomt. Nee, ik stop 3 maart. En ik moet ook eerlijk zeggen, ik zie daar enigszins naar uit. Want dat klinkt raar, omdat het zo'n succes is, maar... En omdat het je zo... Want we hebben dus vandaag de DVD bekeken. Omdat het je zo raakt.
Dat is, vind ik zo opmerkelijk. Want Nou, dat is helemaal je bent dat geloof ik 1961 of wat? Ik ben 61, maar het is het verhaal van mijn opa en het is het verhaal van mijn oudoom. Het is 3 generaties. Maar wat mij zo raakt en wat ook een beetje veel wordt, zeg ik heel eerlijk langzamerhand, is waar ik ongelooflijk dankbaar voor ben. Maar ik kom om in de brieven en de e-mails. Als ik terugrijd van een voorstelling en kom thuis, dan liggen er 10. En dat zijn niet e-mails van wat een mooie avond en dank u wel. Maar dat zijn, u vertelt het verhaal van mijn opa. Of een van de meest ontroerende brieven die ik krijg. En dat, ik heb er zoveel gehad van dat kaliber. Is van, ik ben met mijn vader van 93 naar uw voorstelling gegaan. Hij heeft nooit over Indië gepraat. En we zitten op de terugweg in de tram. En mijn vader zit opeens te praten over de suikerfabriek. En ik ben u daar zo dankbaar voor. Ja, ik kan daar namelijk nu ook niet over praten. Ja, dat is... En je kan ook niet goed verdragen dat mensen zeggen... ja, maar die Nederlanders, die deugt eigenlijk niet helemaal daar. Dat kan ik uitstekend verdragen. Maar ik pas ervoor om zeggen van... in het begin gaf ik wel eens interviews en dan ging het... maar jouw familie maakte dus deel uit van een stelletje bloedsuitzuigers en een koloniaal systeem. Mijn bedovergrootvader had een vendutiehuis in Batavia. Mijn overgrootvader had een suikerfabriek. Mijn oudoom was een planter. Ja, als je dat onder de categorie uitzuigers... be my guest, maar op dat niveau wil ik er niet over praten, weet je wel. En het waren onderdeel van het koloniale systeem... maar je kunt daar op allerlei manieren over praten. En het was een onderdeel van de Nederlandse geschiedenis. En daarom vind ik het goed dat we hier vandaag zitten. Omdat de slag in de Javazee was het begin van het einde van Nederlands-Indië. En ik vind het goed na 70 jaar dat het nog even gemarkeerd wordt. Nog steeds zo gevoeld wordt. En zelfs door jou nog zo gevoeld wordt. Nou ja, door de mensen in de zaal. Ja. Nogmaals, vanochtend ook weer een brief van een mevrouw. En die zei, had ik er maar met mijn vader over kunnen praten. Dat had lucht gegeven. Want ik heb een opvoeding. Ik kan niet in alle details, want ze heeft in vertrouwen geschreven. Maar neem me van mij aan. Ja. Zij had thuis een Japanse opvoeding in Nederland gehad. Als je begrijpt wat ik bedoel. Weet je? Dus een oorlogstrauma op de volgende generatie. En als je dan een mail krijgt van... had mijn vader uw programma maar gezien? Ja, dat kan je niet met droge ogen lezen. En wat dat betreft... natuurlijk het leed in de Jappenkampen daarna in ogenschouw nemen. Ongelooflijk, hè? Dat is ongelooflijk geweest. En dat programma is een soort katalysator nu opeens. En misschien komt dat omdat ik ben een... Laat ik zeggen, mag ik het woord onbesmet gebruiken? Ik heb de oorlog niet meegemaakt, ik ben van 61. Ik wil het graag zo houden. En er komt opeens een cabaretier, theater maken... en die vertelt zonder te oordelen... het verhaal van de val van Indië, de interneringskamp, politionele acties, soevereiniteitsoverdracht. En ik denk dat dat voor veel mensen een enorm gevoel van... we zijn het zelf niet die het zeggen, maar er is een nieuwe generatie die het verhaal namens ons